van de middag van een grutpad nog vroeg waar. Aan het begin van de middag hier een keer in de Hans nog altijd een stormige wind, kracht 8. En dan op naar Joen en vannacht wordt het even wat rustiger, de verwachting. Joen, dan hebben we door bewolking, Oerijn, lichte Rijn. Vannacht Oerijn en lichte Rijn. Soms ruint het even stevig. Temperaturen vannacht zat tussen de 6 en de 9 graden, de legere temperaturen op de eilonen. En dan de wien. Joen, eerst even wat rustig, maar letter Joen en vannacht helpt de wien alweer aan. Want het krijgt 6 zoon uit het zuidwesten waai. In het watergebied misschien wel stormig al. En dan morgen een dag maar in de maand nog eventjes een beetje ruim. Daarna wordt het droog. In de rim van de maand, maar het een beetje droog waar, kunnen we er nog wel even op uit. Dan hebben we door bewolking, de zon komt er net aan te pas en nog altijd een hege temperatuur, 8 tot 10 graden. Ja, en die 8 graden dan direct aan de kust en in het watergebied. De wind nog altijd sterk uit het zuidwesten waai, krachtig rond het, krijgt 6 zoon in het kust- en watergebied, bij vlagen nog stormig. In de joentijd, in de nacht, dan hebben we opklarings en dan terug naar het vooruitzicht. Manje, een beetje zinnen, ik een protte bewolking, temperatuur 9 graden. Tieze en Waasje, het wordt stadig gewoon wat kouder. We hebben op Tieze een protte zinnen, op Waasje hebben we eerst bewolkt. In de nacht 1 of 2 graden boven 0, maar komen ze op vroegstaande groen. En hoe daar zakt de temperatuur weer wat waarom naar de 6 graden op Waasje. We moeten Manje maar weer even in het Waasje in.